De envelop log op mijn bureau. Toen ik terugkwam van de lunch, with een onberispelijk als een dude vonnis. Mijn naam stond met de hand geschreven in het handschrift dat ik kende van kinds af aan, hetzelfde handschrift waarmee hij verjaardagskaarten en lieve briefjes op de koelkast tekende. Maar deze keer trilden de letters lichtjes, beladen met een gewicht dat ik nog niet begreep. Binnenin een enkel vel briefpapier van het advocatenkantoor van de familie, en woorden die mijn ziel sneden als scherpe messen, op unaneme beslissing van de rechtmatige erfgenamen, melden wij u dat de begunstigde is uitgesloten van de verdeling van de nalatenschap van Edward de Vries. De beslissing is onherroepelijk, getekend door mijn oudere broer, mijn zwakker advocaat, en wat het meest pijn deed, door mijn eigen dochter van 22 jaar. Mijn adem stokte, de muren van mijn kleine appartement leken dichterbij te komen, me verstikkend met de wrede realiteit van die woorden. 25 jaar voor mijn vader gezorgd. 25 jaar de dochter die bleef, die dromen huwelijken, schitterende kansen in andere landen opgaf om de verzorger, de verpleegster, het gezelschap te zijn op lege zondagen. En nu, 2 weken na de begrafenis waar ik tot mijn tranen uitgehuild was, ontdekte ik dat alles wat ik als vanzelfsprekend en uit liefde van mij dacht te zijn, met de kilte van een commerciële transactie van mij was afgenomen. De telefoon rinkelde. Het was Helena, mijn dochter. Mama, ik moet uitleggen. Haar stem klonk afstandelijk, bijna formeel. Ik hing op voordat ze verder kon gaan. Ik kon geen rechtvaardigingen verdragen op dat moment. Mijn eigen dochter, het meisje dat ik alleen opvoedde nadat mijn man ons verliet, toen ze pas 3 jaar oud was, de briljante jonge vrouw die ik wist te laten afstuderen, in rechten door de sieraden van mijn oma te verkopen en in de weekenden schoon te maken, had mijn uitsluiting van de erfenis ondertekend, alsof het slechts nog een document was. Ik ging zitten in de fauteuil, waar mijn vader vroeger rustte als hij me kwam bezoeken, en de herinneringen begonnen te stromen, als een pijnlijke vloedgolf. Ik was 20 toen mama stierf aan kanker. Papa was verloren, als een man die zich plotseling in een vreemd land bevindt, zonder de taal te spreken. Robert, mijn oudere broer, bouwde zijn carrière als ingenieur op en kwam nauwelijks nog thuis. Mark, de middelste, was na zijn afstuderen in bedrijfskunde naar Amsterdam verhuisd. Het bleef over voor mij, de jongste, de verantwoordelijkheid om de stukken van onze gebroken familie te verzamelen. Ik herinner me de dag dat ik papa huilend in de keuken aantrof, een van mama's handgeschreven recepten vasthoudend. Ik weet niet eens hoe ik een fatsoenlijke koffie moet zetten, dochter, mompelde hij, en mijn hart brak. Op dat moment nam ik een beslissing die de volgende 25 jaar van mijn leven zou bepalen. Ik zou blijven. Ik weigerde de beurs voor een masterpleiding in Parijs, maakte een einde aan mijn relatie met André, die niet begreep waarom ik mijn vader niet gewoon in een verzorgingshuis kon plaatsen, en maakte mijn leven tot een verlengstuk van het leven van mijn vader. Het waren jaren van het opbouwen van een routine die om hem draaide. Ik stond vroeg op om de koffie te zetten, zoals hij het graag had, 2 lepels suiker en een snufje kaneel. Ik regelde zijn medicijnen, ging met hem mee naar de dokter, deed de boodschappen en vroeg altijd of hij iets speciaals wilde. In de weekenden, wanneer mijn broers druk waren met hun eigen gezinnen, nam ik Helena mee om hem te bezoeken. Zij groeide op met opa als een natuurlijk onderdeel van ons kleine gezin. Gedurende al die jaren zei papa altijd tegen mij: "Jij bent mijn engel Maria. Ik weet niet wat ik zonder jou zou doen. Dit huis, dit alles, zal ooit van jou zijn. Jij verdient meer dan alle anderen samen." Ik glimlachte en zei dat ik niets anders nodig had dan hem goed te zien. Maar diep van binnen warmden zijn woorden mijn hart. Het was geen hebzucht, het was de erkenning dat mijn offers waarde hadden, dat mijn toewijding zou worden herinnerd. Toen Helena op de universiteit zat, moest ik mijn auto verkopen om de collegegelden te betalen. Papa wilde me helpen,
maar ik weigerde altijd. Houd uw geld, papa. U zult het nodig hebben als u ouder wordt. Hoe dwaas ik was. Het geld dat hij spaarde, diende alleen maar om degenen die al alles hadden te verrijken, terwijl ik, die alles had opgegeven, met lege handen achterbleef. Het eerste teken dat er iets aan het veranderen was, gebeurde 2 jaar voor papa's dood. Robert begon vaker thuis te komen, altijd vergezeld van zijn vrouw, Claudia, een vrouw met een berekende glimlach en ogen die elk voorwerp in het huis beoordeelden. Alsof ze een inventarisatie maakte. Papa wordt oud, Maria, zei Robert me op een dag. Misschien was het beter als hij bij ons kwam wonen. We hebben meer ruimte en Claudia begrijpt iets van de zorg voor ouderen. Ik lachte om de suggestie. Robert wist nauwelijks welke medicijnen papa nam. Laat staan dat hij voor hem kon zorgen. Maar de bezoeken werden frequenter. Mark begon ook vaker te bellen, altijd vragen stellend over papa's toestand en suggerend dat het misschien tijd was om de zaken te regelen. Ik begreep niet wat ze bedoelden met de zaken regelen. Papa was goed helder, alleen fysiek langzamer. Het was toen Helena afstudeerde en Robert haar een stage aanbood bij het advocatenkantoor van zijn zwager, dat ik de web begon te zien, die zich om me heen vormde. Het is een ongelooflijke kans, mama, zei Helena tegen mij, haar ogen sprankelend van opwinding. Oom Robert zei dat ik daar veel kan leren. Ik had moeten wantrouwen de plotselinge vrijgevigheid van mijn broer, maar ik was zo blij om mijn dochter te zien beginnen aan haar carrière, dat ik geen vragen stelde. Helena ging werken bij het kantoor van Claudio, de man van een verre nicht van Robert, en begon geleidelijk aan een taal te spreken, die ik niet begreep. Erfrecht, vermogensplanning, fiscale optimalisatie. Het was Helena die voorstelde dat opa een testament moest maken. Het is belangrijk, mama. Iedereen zou er een moeten hebben. Het is een manier om te garanderen dat de wensen van de persoon worden gerespecteerd. Papa stemde toe en Helena bood aan om te helpen met de administratieve kant. Laat mij dat maar doen, opa. Ik regel alles op kantoor. Ik vond het geweldig om een dochter te hebben die advocaat was en kon helpen met deze juridische zaken. Wat was ik naïef. De laatste maanden van papa's leven waren de moeilijkste. Hij kreeg ademhalingsproblemen die constante zorg vereisten. Ik sliep op de bank in de woonkamer om altijd dichtbij te zijn als hij 's nachts iets nodig had. Het waren slapeloze nachten, vermoeiende dagen heen en weer rennen, tussen apotheken en doktoren, wekenlang niet van huis. Robert en Mark kwamen op zondag langs, altijd gehaast, altijd met onmisbare afspraken die hen beletten langer te blijven. Je maakt jezelf kapot, Maria, zei Robert. Papa zou in een ziekenhuis moeten zijn, maar ik wist dat papa thuis wilde sterven, omringd door de liefde die ik kon bieden. En zo gebeurde het ook. Op een ochtend in maart viel hij voor altijd in slaap, mijn hand vasthoudend, nadat hij had gefluisterd. Dank je wel voor alles, mijn engel. Jij was altijd mijn lieveling. De begrafenis was druk bezocht. Papa werd gerespecteerd in de buurt. Hij had veel vrienden uit zijn tijd als winkelier. Robert hield een emotionele toespraak over het familieopperhoofd en de erfenis die hij achterlaat. Mark sprak over de waarden die hij ons heeft bijgebracht. Helena, elegant in rouw, huilde zachtjes naast de neven en nichten die opa nauwelijks kenden. Ik stond er gewoon bij, te uitgeput om te huilen, nog steeds de dood aan het verwerken van de man die meer dan 3 decennia mijn constante metgezel was geweest. Een week na de begrafenis kwam Robert naar me toe. Maria, we moeten praten over papa's bezittingen. Er zijn juridische kwesties die moeten worden opgelost. Ik knikte denkend dat het iets eenvoudigs zou zijn. Papa had immers altijd duidelijk gemaakt dat ik de belangrijkste begunstigde zou zijn. Helena zal de juridische kant verzorgen, vervolgde Robert. Zij is al bekend met de documentatie,
toen begon de wereld onder mijn voeten in te storten, stukje bij beetje, als een kasteel van kaarten, dat werd geraakt door een verraderlijke windvlaag. De vergadering op het advocatenkantoor was een macaber toneelstuk. Ik zat op een zwarte leren stoel, omringd door mensen die ik als mijn familie beschouwde, terwijl een man in een grijs pak en een gouden bril de testament met monotone stem voorlas. Huis, appartementen, beleggingen, aandelen, alles gelijk verdeeld onder Robert, Mark en Helena. Voor mij, als blijk van waardering voor de verleende zorg, een belachelijk klein bedrag en wat antiek mobilier. Er moet een fout zijn, fluisterde ik. Mijn stem klonk vreemd in mijn eigen oor. Helena week mijn blik af. Robert schraapte zijn keel. Papa was heel helder toen hij dit testament opstelde. Maria. Helena kan dat bevestigen. Zij heeft het hele proces begeleid. De woorden kwamen luider uit dan ik van plan was. Helena, wist jij hiervan? Mijn dochter keek me eindelijk aan, en ik zag in haar ogen iets wat ik nog nooit eerder had gezien. Een berekende kilte die me angstaanjagend deed denken aan Claudia. Mama, opa wilde eerlijk zijn tegenover al zijn kinderen en hij dacht ook aan mijn toekomst. Eerlijk. Ik lachte, een bittere klank die door de elegante kamer weergalmde. Waar waren jullie toen hij vorig jaar lonk en steking had? Waar waren jullie toen hij 's nachts huilde van de pijn? Waar waren jullie op de zondagen dat hij zich alleen voelde? Mijn stem trilde. Ik was er. Ik ben er altijd geweest. Niemand vroeg je om dat te doen, zei Robert, zijn stem geladen met nauwelijks verhulde irritatie. Je hebt ervoor gekozen om te blijven. We hebben allemaal ons eigen leven te leiden. De woorden van mijn broer sloegen mij als een vuistslag in mijn maag. Ik koos ervoor te blijven, alsof liefde en toewijding keuzes zijn die je koel kunt beoordelen, alsof zorgen voor je dierbaren een investering is met een gegarandeerd rendement. Ik strompelde het kantoor uit, als iemand die een onverwachte klap op zijn hoofd krijgt. Op straat leek de zon spottend verlichtend een wereld die plotseling vijandig en vreemd was geworden. Ik liep urenlang doelloos rond, probeerde te verwerken wat er was gebeurd. Hoe waren we hier terechtgekomen? Hoe konden mensen die aan dezelfde tafel zaten, dezelfde lachten deelden, dezelfde tranen huilden, me zo natuurlijk verraden? In de dagen daarna probeerde ik met Helena te praten. Ze vermeed me, altijd druk met werk of onmisbare afspraken. Toen ik haar eindelijk in een telefoongesprek kon vastpinnen, was haar rechtvaardiging nog pijnlijker dan het testament zelf. Mama, je moet het begrijpen. Oom Robert en oom Mark hebben grote gezinnen te onderhouden. Ik begin aan mijn carrière. Jij bent alleen, je hebt geen grote uitgaven. Alleen, het woord galmde in mijn hoofd. Ik was alleen omdat ik mijn leven had gewijd aan het verzorgen van anderen. Ik was alleen omdat ik relaties en kansen had opgegeven om altijd beschikbaar te zijn wanneer mijn familie me nodig had. En de 35 jaar dat ik voor je opa zorgde, dat is niets waard. Het is heel veel waard, mama. Daarom heeft opa ook iets voor je nagelaten. Iets, alsof het een fooi was van een gulle baas. Toen begon ik te onderzoeken. Als er één ding was dat jarenlang zorgen voor een oudere persoon me had geleerd, dan was het wel om georganiseerd en nauwkeurig te zijn. Ik begon documenten te verzamelen, gesprekken te herinneren, situaties in twijfel te trekken die op dat moment normaal leken, maar nu verdachte contouren kregen. Ik ontdekte dat het testament slechts 6 maanden voor papa's dood was opgesteld, ter vervanging van een eerder testament, waarvan ik niet eens wist dat het bestond. Ik ontdekte dat Helena papa alleen naar de notaris had gebracht, bewerend dat het zo praktischer zou zijn. Ik ontdekte dat Helena in de laatste weken van papa's leven,
toen hij het meest kwetsbaar was en afhankelijk van pijnstillers, wakker op bezoek was geweest, dan in de 5 jaar daarvoor samen. Maar de meest schokkende ontdekking deed ik toen ik tussen de papieren die me waren overhandigd een conceptbrief aantrof, geschreven in het handschrift van papa. Deze was gedateerd 2 jaar voor zijn overlijden en luidde: Maria is altijd bij me geweest. Zij verdient het huis en het grootste deel van de bezittingen. Haar broers en zus hebben hun eigen keuzes gemaakt, hun eigen leven opgebouwd. Zij heeft haar leven om mij heen gebouwd. Ik moet ervoor zorgen dat zij wordt beloond voor zoveel liefde. Die brief was het bewijs dat papa's laatste woorden tegen mij geen waanbeelden van een stervende waren. Hij wilde me werkelijk alles nalaten, maar iets had zijn mening in de laatste maanden van zijn leven veranderd. Alsof dat nog niet genoeg was, ontdekte ik dat Robert aanzienlijke schulden had opgelopen door mislukte investeringen in het jaar voor papa's overlijden. Mark ging door een dure en gecompliceerde scheiding. Helena had, ondanks haar baan bij een advocatenkantoor, creditcardschulden opgebouwd door te proberen een levensstijl te handhaven die niet overeenkwam met haar salaris als pas afgestudeerde. Ze hadden allemaal geld nodig, en ik was het enige obstakel tussen hen en papa's erfenis. Het besef sloeg in als een bom. Ze hadden alles gepland. Roberts frequentere bezoeken de afgelopen jaren waren geen uitingen van ontluikende vaderlijke genegenheid. Het was het aftasten van het terrein. Het aanbod van een stageplek voor Helena was geen vriendelijkheid. Het was werving. Haar initiatief om opa te helpen met het testament was geen zorgzaamheid. Het was sabotage. Mijn eigen dochter was ingezet om mij te verraden. En het meest pijnlijke was dat ze het bewust had geaccepteerd. Ze was niet gemanipuleerd als een onschuldig kind. Ze was een medeplichtige in een plan om mij uit te sluiten van het leven dat ik had geholpen op te bouwen. Zittend in mijn kleine appartement, kijkend naar de weinige dingen die echt van mij waren, moest ik een bittere waarheid toegeven. Ik was naïef geweest. Gedurende tientallen jaren verwarde ik liefde met strategie, zorg met investering. Terwijl ik mijn open hart en mijn toegewijde leven bood, berekenden zij rendementen en planden zij zetten als schaakspelers. Maar de pijn, hoe verwoestend ook, bracht iets nieuws in mij voort. Een helderheid die ik nog nooit eerder had gevoeld. Een vastberadenheid die niet voortkwam uit woede, maar uit een diepgaand begrip van wie ik werkelijk was en wat ik werkelijk waard was. Op dat moment van absolute duisternis kreeg ik een onverwachte telefoontje. Het was mevrouw Amalia, de buurvrouw van papa, van meer dan 40 jaar. Maria, lieverd, ik moet met je praten. Het gaat over je vader en een paar dingen die hij me de afgelopen maanden heeft verteld. Wij ontmoeten elkaar in het café, waar papa op zondagochtend graag zijn koffie dronk. Mevrouw Amalia, een dame van 81 jaar, met wit haar en nog steeds levendige ogen, hield een vergeeld envelopje vast. Je vader gaf me dit vlak voor zijn dood, zei ze. Haar handen trilden lichtjes. Hij zei dat als er iets vreemds met de erfenis zou gebeuren, ik het aan jou moest geven. In de envelop zat een brief, geschreven in papa's trillende, maar nog steeds leesbare handschrift. Mijn lieve Maria, als je dit leest, betekent dit dat mijn angsten zijn uitgekomen. De afgelopen weken hebben Robert en Helena me onder druk gezet om mijn testament te wijzigen. Ze zeggen dat het eerlijker zou zijn om alles gelijk te verdelen, dat jij je altijd met weinig hebt bevredigd, dat je niet veel nodig hebt om te leven. Ik ben oud en moe,
en soms is het makkelijker om in te stemmen dan te vechten. Maar ik wil dat je weet dat mijn hart nooit is veranderd. Jij was mijn engel op aarde en alle liefde die ik kon teruggeven lag in de intentie om alles aan jou na te laten. Als ik dat niet legaal en officieel heb kunnen doen, laat ik het hier tenminste vastleggen. Alles wat ik in mijn leven heb opgebouwd, zou van jou moeten zijn. Mijn tranen vielen op het papier, vlekten de inktlichtjes, maar niet de betekenis van die woorden. Papa was onder druk gezet. Mijn familie had de kwetsbaarheid van een man van 88 jaar gebruikt om niet alleen mijn erfenis te stelen, maar ook de laatste uiting van mijn vaders liefde voor mij. Mevrouw Amalia pakte mijn hand vast. Hij huilde toen hij me deze brief gaf, Maria. Hij zei dat hij teleurgesteld in zichzelf was, dat hij niet de moed had om de familie te confronteren. Maar hij zei ook dat jij sterk genoeg was om alles te overwinnen. Die middag, terwijl ik door de straten van de buurt liep, waar ik was opgegroeid, waar ik voor mijn vader had gezorgd, waar ik een leven van toewijding had opgebouwd, dat zojuist was veracht, nam ik een beslissing die alles zou veranderen. Ik zou niet vechten voor de erfenis. Ik zou geen rechtszaken aanspannen die jarenlang zouden kunnen aanslepen en wat mij nog restte aan emotionele energie zouden verbruiken. Ik zou niet proberen aan de wereld te bewijzen dat ik was verraden of gemanipuleerd. In plaats daarvan zou ik iets veel krachtigers doen. Ik zou mijn leven opnieuw opbouwen vanaf 0 op 55-jarige leeftijd en bewijzen dat mijn waarde nooit afhankelijk was van de erkenning van anderen. Op maandagochtend zocht ik de directeur van de basisschool op, waar ik als secretaresse had gewerkt, voordat ik me volledig had toegewijd aan de zorg voor papa. Mevrouw Maria, zei hij glimlachend, wat leuk u te zien. We hebben het overlijden van uw vader vernomen, onze condolences. Dank u meneer Hendrik. Eigenlijk kom ik hier om te vragen of er nog vacatures zijn. Ik moet weer gaan werken. Zijn ogen liepen op. Er is altijd plek voor competente mensen hier. Wanneer kunt u beginnen? Het was een bescheiden nieuw begin, maar het was mijn begin. In de maanden die volgden, reorganiseerde ik mijn routine volledig. Ik stond vroeg op, dronk koffie terwijl ik naar muziek luisterde, iets wat ik al tientallen jaren niet meer had gedaan, en ging naar mijn werk met het gevoel weer nuttig te zijn. Met mijn eerste salaris kocht ik bloemen voor mijn appartement. Met mijn tweede vernieuwde ik wat meubels. Met mijn derde begon ik een informatica-cursus op zaterdag. Helena probeerde me een paar keer op te zoeken. Ik ontving haar beleefd, maar zonder warmte. Ik bood koffie aan, vroeg naar haar werk, hield het gesprek binnen de grenzen van de hoffelijkheid. Ze leek zich ongemakkelijk te voelen bij mijn kalmte, alsof ze uitbarstingen van woede of dramatische scènes verwachtte die haar keuzes zouden rechtvaardigen. Moeder, je lijkt anders, zei ze op een gegeven moment. Ik ben anders, antwoordde ik eenvoudig. Ik probeerde niet uit te leggen hoe het verraad me had bevrijd van verwachtingen die ik niet eens wist dat ik droeg. Ik sprak niet over hoe het ontdekken dat de liefde die ik gaf niet werd gewaardeerd, me had geleerd om de liefde te waarderen die ik verdiende. Ik zei niet dat haar verraad paradoxaal genoeg een bitter geschenk was geweest, dat me mezelf had teruggegeven. Robert kwam een keer langs, zogenaamd bezorgd over mijn isolatie. Ik glimlachte en toonde de foto's van de computercursus, vertelde over mijn klasgenoten,
noemde de boeken die ik las en de films die ik had gezien. Hij vertrok zichtbaar gefrustreerd door mijn schijnbare normaliteit. De waarheid is dat ik meer dan normaal was. Ik ontdekte wie ik was buiten een toegewijde dochter en een opofferende moeder. Op mijn 35-jarige leeftijd leerde ik Maria kennen, een intelligente capabele vrouw met eigen meningen en uitgestelde maar niet gestorven dromen. Een vrouw die kon kiezen hoe ze haar vrije tijd doorbracht, zonder te hoeven kijken naar medicatietijden of medische afspraken van anderen. 6 maanden na de dood van papa ontving ik een onverwachte uitnodiging. De school organiseerde een project voor alfabetisering van volwassenen in de avonduren, en ze wilden dat ik het programma coördineerde. Het was een kans op professionele groei, die ik in mijn vorige leven nooit had overwogen, altijd beperkt door de verantwoordelijkheid voor papa. Ik accepteerde onmiddellijk. Het programma was een succes door te werken met volwassenen die net als ik een nieuw begin maakten op onverwachte momenten, vond ik een passie die ik niet wist dat ik had. Er was iets diep bevredigends aan het zien van een 60-jarige man die zijn eigen naam leerde schrijven, op een vrouw van 35 die een brief van een kind in het buitenland kon lezen. Tijdens een van die avondlessen ontmoette ik Carlos. Hij was weduwnaar, 58 jaar oud, en leerde computers gebruiken om te communiceren met een dochter die in het buitenland woonde. Hij was vriendelijk, had een zachte humor en had de afgelopen jaren een vrouw met Alzheimer verzorgd. Je begrijpt hoe het is, zei hij me op een dag na een les. Zorgen voor iemand van wie we houden wordt onze hele identiteit. Wanneer die persoon weg is, zijn wij een beetje verloren, zonder te weten wie we zijn buiten verzorgers. We praten die avond lang en op vele andere avonden die volgden. Carlos wist niets van mijn familieverhaal. Voor hem was ik gewoon een vrouw die jarenlang voor haar vader had gezorgd en nu haar leven heropbouwde. Er waren geen oordelen, geen medelijden, geen pogingen om me te reparen, om me te overtuigen dat ik degenen die me hadden gekwetst moest vergeven. Hij zag me zoals ik mezelf aan het ontdekken was, een hele vrouw, waardevol, respect en genegenheid waard. 1 jaar na de dood van papa verscheen Helena op een zaterdagmiddag bij me thuis. Ze leek nerveus, anders dan de zelfverzekerde jonge vrouw die mijn uitsluiting van de erfenis had getekend. Moeder, we moeten praten. Ik zette koffie en ging zitten in de fauteuil die van papa was geweest. Helena bleef aan de rand van de bank zitten, speelde met de hengsel van haar tas. De dingen lopen niet zoals ik had verwacht, begon ze. Het kantoor, het is niet helemaal wat me is beloofd. En oom Robert, hij is heel erg veranderd nadat hij de erfenis kreeg. Ik wachtte in stilte. Ik had geleerd dat het soms het beste antwoord is om geen antwoord te geven. Hij heeft een nieuw huis gekocht, een geïmporteerde auto. Hij investeert in riskante zaken, zegt dat hij nu groot kan denken. Oom Mark heeft de schulden van de scheiding afbetaald en praat sindsdien nauwelijks nog met ons. Ze pauzeerde, kijkend naar haar eigen handen. En ik voel me de hele tijd schuldig. Schuldig om wat, Helena? Om alles, om eraan meegedaan te hebben, om opa te hebben overgehaald, om het testament te wijzigen, om jou te hebben gekwetst.
Haar woorden kwamen eruit in een wanhopige stroom. Ik wist niet dat het zo zou zijn. Ik dacht dat het gewoon een kwestie van rechtvaardigheid was, om de dingen gelijk te delen. Ik had me niet voorgesteld hoe jij je zou voelen. Ik had niet nagedacht over wat je al die jaren had opgeofferd. Ik observeerde mijn dochter, niet meer het meisje dat ik had opgevoed, maar ook nog niet de vrouw die ze kon worden. Ze hing vast in een ongemakkelijke positie tussen de ambitie die haar had gemotiveerd en het geweten dat haar nu kwelde. Wat wil je van me, Helena? Vergeving, zei ze, me eindelijk aankijkend. Ik wil dat je me vergeeft. En ik wil dat we weer echt moeder en dochter worden. Het was een terechte vraag, maar had geen eenvoudig antwoord. Vergeving was niet iets wat ik kon aanbieden als een kerstcadeau ingepakt in gekleurd papier. Het was een proces dat niet alleen betrof dat zij de fout erkende, maar dat ik kon leven met de gevolgen van wat er was gebeurd. Helena, zei ik, elk woord zorgvuldig afwegend. Ik kan niet terug in de tijd gaan en doen alsof er niets gebeurd is. Ik kan niet doen alsof ik me niet verraden voel door de persoon in wie ik het meest vertrouwde ter wereld. Maar ik kan je wel zeggen dat ik niet meer leef in woede of wrok. Hoe heb je dat gedaan? Hoe heb je het overwonnen? Ik glimlachte, denkend aan Carlos, aan mijn cursisten van de alfabetiseringscursus, aan het werk dat me een doel gaf, aan het leven dat ik baksteen voor baksteen opbouwde. Ik ontdekte dat ik gelukkig kan zijn, ongeacht of ik krijg wat ik denk te verdienen. Ik ontdekte dat vergeven niet betekent vergeten of accepteren, maar betekent dat ik niet toelaat dat wrok bepaalt wie ik ben. Helena heelde die middag. Ze heilde zoals ze niet had geheild sinds haar kindertijd, met diepe snikken die leken te komen van een heel verborgen plek in haar. Ik troostte haar niet zoals ik in het verleden zou hebben gedaan. Ik liet haar het volle gewicht van haar keuzes voelen, want ik wist dat het deel uitmaakte van het groeiproces dat ze moest doormaken. Toen ze zich had gekalmeerd, zei ze, moeder, ik wil mijn deel van de erfenis aan je teruggeven. Nee, antwoordde ik onmiddellijk. Je hebt een keuze gemaakt, Helena. Nu moet je met de gevolgen leven. Maar belangrijker nog, ik heb die erfenis niet meer nodig. Het vertegenwoordigde de erkenning die ik zocht, de bevestiging dat mijn leven van offers de moeite waard was geweest. Vandaag weet ik dat het de moeite waard was, ongeacht welk testament. Het was waar. Op dat moment, zittend in mijn bescheiden maar gezellige woonkamer, kijkend naar mijn dochter, die me had verraden, maar die nu oprecht berouw leek te tonen, begreep ik dat ik een plek van innerlijke rust had bereikt, die geen enkele erfenis kon kopen. In de maanden die volgden, bouwden Helena en ik onze relatie langzaam weer op, als twee mensen die elkaar voor het eerst ontmoeten. Ze verliet het advocatenkantoor en kreeg een baan bij een engel die zich inzet voor de rechten van ouderen. Het is mijn manier om te proberen te herstellen wat ik heb gedaan, zei ze tegen me. Robert en Mark verdwenen praktisch uit ons leven. Robert verloor
een groot deel van de erfenis door risicovolle investeringen en kreeg problemen in zijn huwelijk. Mark verhuisde na het afbetalen van zijn echtscheidingsschulden naar een andere provincie en verbrak het contact met de familie. De erfenis die hen had moeten verenigen, had hen definitief gescheiden. 2 jaar na de dood van papa trouwde ik met Carlos in een eenvoudige ceremonie, alleen met een paar goede vrienden en Helena als mijn enige aanwezige familie. Het was niet het huwelijk uit mijn jeugddromen, maar het was het perfecte huwelijk voor wie ik geworden was. Een volwassen, onafhankelijke vrouw die liefde uit vrije wil koos en niet uit noodzaak of gebrek. Als jullie die me volgen in deze verhalen, overwinning en een nieuw begin willen blijven horen van vrouwen die krachten vonden die ze niet wisten te hebben, laat dan jullie commentaar achter en abonneer je op het kanaal. Elk verhaal dat ik vertel is het bewijs dat het nooit te laat is om onze eigen verhaal opnieuw te schrijven. Op mijn bruiloft hield Helena een toespraak die me diep ontroerde. Mijn moeder heeft me geleerd dat de ware erfenis niet is wat wij in testamenten achterlaten, maar wat we opbouwen door onze dagelijkse keuzes. Ze heeft me geleerd dat waardigheid niet iets is wat anderen ons kunnen geven of afnemen. Het is iets wat wij in ons dragen. Vandaag, op mijn 55 jaar, heb ik een leven dat ik me nooit had kunnen voorstellen in de tijd dat ik die witte envelop ontving met mijn uitsluiting van de erfenis. Ik leid een alfabetiseringsprogramma dat al meer dan 300 volwassenen heeft geholpen. Ik heb een huwelijk gebaseerd op kameraadschap en wederzijds respect. Ik heb een dochter die door haar eigen fouten heeft geleerd hoe belangrijk het is om de juiste keuzes te maken, om de juiste redenen. Belangrijker dan dat alles, ik heb vrede. Vrede te weten dat ik een betekenisvol leven heb opgebouwd, zonder afhankelijk te zijn van de goedkeuring of erkenning van iemand anders. Vrede te weten dat mijn waarde nooit verbonden was met wat ik kon erven, maar met wat ik kon creëren en delen. Soms vraag ik me af hoe mijn leven zou zijn geweest als ik de erfenis had gekregen die papa oorspronkelijk voor me had bedoeld. Waarschijnlijk zou het financieel comfortabeler zijn geweest, maar zou ik emotioneel rijker zijn geweest.